Yo nerds, alles goed? Ik ben Roderick van TFNP en vandaag komt op rapport X-Transbots Ballistic. Persoonlijk verheug ik me echt enorm op deze release. Dat komt omdat we qua Target Masters eigenlijk maar heel weinig hebben. We hebben weliswaar bijvoorbeeld een Fans Toys Cup, waar dan wel een Target Master poppetje bij zit. En een Hot Rod van Takara. En er is ook nog een Scourge en zo nog wat van die normale molds die uit armoede in de speelgoedlijn op een gegeven moment ook als Target Master werden uitgevoerd. Maar zeg maar de exclusieve Target Master figuren, waarvan Misfire er één is, hebben we eigenlijk alleen deze Point Blank van Make Toys, heel lang een heilige graal, een jaar of wat geleden, of 2 inmiddels misschien al wel weer, gereissued. Nou, het is wel een zeer gedateerd figuur, maar goed, het is de enige representatie van een daadwerkelijke Target Master die we hebben. Dat is een Autobot, nu een Decepticon. Ik ben hartstikke blij dat X-Transbots ook wel een Slingshot heeft aangekondigd. We kunnen er donder op zeggen dat er ook vast nog wel een Trigger Happy bij gaat komen. Ja, de enige winstwaarschuwing vooraf is dat het X-Transbots is. Dus het is qua kwaliteit spannend wat het precies is. Ik zou zeggen meer dan genoeg geleuderd. Uit de doos met het ding. We beginnen zoals altijd met de articulatie. En die is echt ruim in orde hoor. Met een hoofd dat omhoog kan kijken, naar beneden kan kijken. Uiteraard ronddraait. Armen met een hele goede range naar buiten toe. Ze hebben een butterfly joint. Een draaiing in de biceps. Een dubbele elleboog voor 180 graden. Dat is super fijn. De handen, ja, dat zijn de typische X-Transbots handen. Die ze op heel veel figuren gebruiken. Ik ben er niet zo heel wild van. Ze zijn een beetje te groot. En kromme vingertjes. Wel individueel gearticuleerd. Het handje draait ook nog rond. Voor de rest geen. Ja, door een heel klein beetje te cheaten, zeg maar. Met deze joint heb je wel een uitgaande motie, maar geen ingaande motie. Het middenrif, speciale aandacht. Dat is echt knap gedaan hoor, deze App Crunch. Eigenlijk zonder de sculpt te breken, buigt hij heel goed voorover en hij blijft ook gewoon staan. Draaiing heeft hij ook, zeker als je hem 1 of 2 tandjes naar voren doet, dan kom je niet in de knoop met deze vinnen. Dat is goed gedaan. En de benen, daarvoor doen we de heupflapjes aan de kant. Die gaan zover naar voren op tension. En je ziet, het zijn loodzware benen, dat hij daar toch wel enige moeite mee heeft om die pose te houden. Zijkanten ook op tension, hetzelfde verhaal. Achterkant wat gelimiteerd door de sculpt. Veel verder dan dit krijg je het niet. Dan hebben we uiteraard een draaiing en een dijbeen. Een dubbele kniejoint. Voor eigenlijk 180 graden met speciale aandacht hier nog voor de sculpt. En de voeten die hebben een toe rocker. Maar die is vrij beperkt. En dan zit daar op harde ratchets een toe tilt naar voren en een toe tilt iets naar beneden. Dus articulatie echt in orde. Enige wat nog beter had gekund zijn de handjes en de voetjes. Want die schieten wat mij betreft net iets te kort. Zeker in vergelijking met de rest. Maar articulatie meer dan een ruim voldoende. En ook eenmaal is de Target Master zit opvallend goed in de articulatie. Met de armpjes die ronddraaien. Tot zover naar buiten kunnen. Met een elleboogje, handje en hoofd. Dat beweegt voor de rest niet. Hij heeft wel een soort app crunch als je hem door zijn heupen laat zakken. Zijn benen die kunnen helemaal naar buiten, helemaal naar voren, helemaal naar achter. En er zit ook nog een hele lichte draaiing in. Een knie in een hoek van 180 graden. En een voetje met een toe tilt naar beneden, heel iets naar boven. Dus een prima gearticuleerd Target Mastertje. Kan niet anders zeggen.
De articulatie is in orde hoor. Het had wel wat meer gemogen in de voeten. En met die handen ben ik niet zo heel erg blij. En voor de rest is in ieder geval mijn exemplaar een heel kwalitatief prima figuur. Ik heb nergens last van. Niet van paintchipping, niet van afgebroken toestanden. Toch op YouTube en ook op diverse fora zijn er heel wat mensen die klachten hebben met dit figuur. Paintchip, blaasjes onder de verf, diecast stukken die makkelijk afbreken. Dus toch een kleine winstwaarschuwing. Individuele bots verschillen in hevige mate van elkaar. Wees er in ieder geval op bedacht. Zeker als je extremere poses wil gaan toepassen. Laat staan hem wil gaan transformeren. Maar die van mij is tip top. Dus ik geef voor kwaliteit een 8. Ballistic komt in 2 varianten. Dit is overduidelijk de Toon variant. Dus vrij vlak is het allemaal. Er is ook een toy variant. En daar heb je eigenlijk al dat oude stickerwerk. Wat je vroeger op je originele G1 toy had. Hebben ze omgezet naar paint en naar tempo's. Waarmee het lijf wel veel sprekender wordt. Alleen wat hebben die sufferts nou gedaan? Die hebben daar ook een toy hoofd bij gezet. En ja, ik vind die echt ronduit lelijk. Dus ik ben gegaan voor de Toon versie. Met name omdat ik dat hoofd heel erg geslaagd vind. Prachtig rood metallic paint. Goede sculpt. Een mooi gezichtje. Er zit ook nog een ander gezicht. Dat gaan we straks wel zien. Er zit wel wat lijnwerk her en der. Wat opvalt is ook gewoon de sprankelende paintjob. Echt heel mooi gedaan. Grotendeels dat magenta roze. Met een soort heel klein beetje champagne kleurig parelmoer. Wat is gebruikt op de bovenbenen, op de armen. Hier op de vleugeltjes. Nou, wat gunmetal voor de diecast voeten. Dat ziet er allemaal wel goed uit. Ik vind de sculpt bijzonder fraai. Ook aan de achterkant is die echt enorm clean. Dat is heel mooi gedaan met dan een speciale attractie. Het translucent blauwe cockpitje. Ja, hij ziet er zeer smakelijk uit. Nogmaals, het is echt 100% Toon. Dus het heeft voor sommige mensen misschien wel heel weinig flair en wel heel weinig saus. Ik vind hem goed. Ook omdat de toy-versie zo'n ontzettend lelijk hoofd heeft. Dan heb ik liever iets platte figuur, maar dan wel met een heel fijn sprekend gezicht en een heel mooie headsculpt. Altmode, die ziet er op het eerste oog schitterend uit. Prachtige vormgevingen met die gekke vleugels in een hoekie. En natuurlijk die neus, dat is een misfire ten voeten uit. Kijk je dan wat kritischer, ja, dan blijft het niet gek veel van over. De achterkant is toch wel heel erg onafgewerkt. Heel veel gaten. Denk ik, het had ook een paneeltje tussen gekund of had je kunnen afdekken. Hier ook het bovenaanzicht. Allerlei spleten er tussendoor. Had anders kunnen worden opgelost. Dan hebben we de onderkant, nou ja, voor wat het waard is. Maar hij geeft ook wel heel erg veel prijs. Je ziet precies waar de benen en de armen, etc. allemaal zitten. Maar daar komen we bij de transformatie ook nog wel over te spreken. Het is een transformatie die echt, zeg maar, onder hoogspanning staat. Houdt hij zichzelf, zeg maar, in elkaar. Maar zodra je hem dan op gaat pakken, dan gaan de zaken weer onttabben. En dat komt dan eigenlijk de looks ook weer niet helemaal ten goede. Dat is jammer. Het blijft een beetje een rommelig figuur voor mijn gevoel. Niet helemaal af nog. Ja, de botmode is natuurlijk helemaal Toon accurate, Hypertoon. Ik vind daar weinig mis mee. En juist ook omdat het een Cybertronische jet is. Dus je kan er ook niet een hele realistisch aandoende bot of jet van maken. Het is gewoon een fantasievoertuig. En dan heb ik liever een versie die lijkt zoals ik hem voor mijn ogen heb uit de serie en uit de stripboekjes.
En ik vind ja, de bot mode heel erg mooi. En ook de jet mode. Ja, het is een heel aardig geslaagd ding. Prima paintjob. Nogmaals, wat saai, wat vlak. Zeker niet als je van een Toon accurate houdt. Maar ja, dan heb jij pech gehad. En ik geluk, want dit is voor uitstraling een welverdiende 8. Voor deze transformatie heb je nodig een heleboel geduld, een heleboel technisch inzicht, misschien een klein slokje wodka of jenever voordat je begint. Het belangrijkste is, omdat er heel veel diecast in zit en heel veel sliders, dat je probeert de transformatie heel goed te lezen. Niet gaat forceren. En zodra je weerstand voelt, dat je dan even op de rem trapt. Want anders wordt het brokken maken. Tot zover de instructie vooraf. Nu de transformatie echt. Beginnen we met de armen. Luikjes open. Als je de vuistjes in de goede stand hebt, dan passen ze precies in die onderarm. Andere kant, dezelfde laken en pak uiteraard. En dan duw je die armen, die boven- en die onderarm, schuif je in elkaar. Dan gaan we zijn backpack onttabben. Eigenlijk de hele schouderjoint zit met deze connectie en met deze connectie aan het lijf. En ook intern zijn er een aantal tapjes. Nou, nogmaals, niet al te veel forceren. En vooral rustig blijven. Zodra je heel veel weerstand voelt, dan zit je niet goed. Neem dan even afstand en begin opnieuw. Zo, eigenlijk die backpack bestaat uit één groot deel met de cockpit. En deze armen die zitten op sliders en op dubbele scharnieren. En die worstel je heel voorzichtig en met het grootste beleid worstel je die uit het lijf. Als je dan aan deze zijkanten van zijn lijf trekt, dan ploppen deze scharnieren open. Dat is allemaal een diecast. Die zitten op sliders. Die gaan de ene keer stug, de andere keer als vanzelf naar beneden. Met beleid trek je ze allebei omlaag. Dus klap de arm, de zijkant van het lijf, klap die naar buiten. En dan heb je toegang tot die slider. En die zet je helemaal met zoveel mogelijk beleid naar beneden. Even ademhalen. Door met het hoofd en de nek. Klap die heel iets naar voren. En dan krijg je toegang hier tot een holte in zijn borst. Als je daarop drukt, dan komt het landingsgestel tevoorschijn. En heb je ook de ruimte om die kop naar binnen toe te jonassen. Dan heb je hier nog een borstpaneeltje wat in 2 etappes bestaat. Als je die helemaal omvouwt en zo neerzet en het landingsgestel hebt, dan heb je zo'n stoppetje ook voor je landingsgestel. En ik kan me voorstellen voor het hoofd, want de marges zijn uitermate krap, dat je de kop of de helft van de kop demonteert. En dan maak je het voor jezelf in ieder geval een stuk eenvoudiger. Gaan we vrolijk verder met de backpack. Die vleugels zitten op sliders. Die zet je omhoog aan weerszijden. En dan heb je hier diecast vinnetjes. En die kun je als volgt, zo als ze dus omhoog geslide zijn, in die voorste vleugel kwijt. De ene is heel los, de andere is heel stug. Nogmaals, voel je weerstand, ademhalen en opnieuw proberen. Zo, dan klappen we dit neusje van de jet en klappen we uit. En die zetten we natuurlijk in een rechte lijn en die tap je tegelijkertijd hier in. En dan komt alles zo langzaam samen. En dat is heel mooi.
Hier hebben we dan nog zijsprietjes. Zet die vast uit. Hoef je nog niet uit te mikken. Ook diecast stukjes. Dat is ook breukgevoelig in deze constellatie. Zet die ook alvast uit. Dan heb je eigenlijk de neus. De voorkant heb je al grotendeels af. Gaan we nu even aan de slag met de armen. Die moet je weer in het lijf vouwen. En dan zie je hier een openingetje. En hier zie je een tapje. Die moeten elkaar ontmoeten. Er zit ook nog eens een keer op een soort dubbele scharnier slash slider. En als je dat met een beetje beleid doet en vastdrukt, en dan zie je dat ze heel iets zeg maar in het lijf zitten. Dus niet de buiten of er precies op, heel iets binnen het lijf valt het. Andere kant, even laten zien ook. En dat voor elkaar krijgen. Dus je maakt gebruik van al die sliders en dubbele scharnieren om dit paneeltje in dat lijf te krijgen. Zo, dan heb je ze allebei even voor detail. Dan gaan we de neus van het vliegtuig met gebruikmaking van deze scharnier gaan we die aan het bovenlijf vastzitten. Hij moet op 4 punten samenkomen. Hier 2 kleine tapjes corresponderen met dit en die met de hele kleine openingetjes en die diecast flapjes. Het is eigenlijk het moeilijkste punt om dat goed uitgemikt op elkaar aan te laten sluiten. Maar we gaan een dappere poging wagen. En dat lijkt redelijk goed te gaan in 1 take. Maar draai hem dan om, dan zie je dat deze net niet lekker pakt. Dus die geven we nog even een zetje zo en dan heb je het aardig voor elkaar. Dan gaan we de vleugels voor een groot deel in elkaar zetten. Hier een opening, hier een tapje, hier een tapje, hier een opening. Nou, die breng je bij elkaar. En hier mag je best hard drukken om het zo naadloos mogelijk in elkaar te klikken. Prop hem voor de rest nog niet vast in het lijf, want hier hebben we straks ook nog wel het een en ander nog mee te doen. Aan de andere kant, voor de volledigheid, vleugeltje en eigenlijk de zijkant van de robotlijf. Dus, waar je het inplugt. En je drukt ze vast. Voilà. We gaan nu bezig met het onderlijf. En daarvoor moet je boven en onderlijf van elkaar eigenlijk een beetje splitsen. Je drukt het bovenlijf naar achter of je trekt het onderlijf naar voren. Zodat je dit tevoorschijn ziet komen. En de benen, die splits je hier op de cut joint. Zo ver mogelijk uit elkaar. Dan gaan we ons daarna bezighouden met de voeten en de benen. Er zitten hier ook weer op sliders zitten de vleugelpunten verstopt in zijn voet. Irritant om eruit te halen omdat die slider heel stug is en het paneel flexibel plastic is. Maar met gebruik van een spudger kom je alweer een heel eind. De andere doen we dan als we er toch maar een beetje mee bezig zijn. Hup, optrekken en klappen. Dan kun je dit deel van de voet naar binnen klappen. Dan heb je straks allemaal nodig, die ruimte. Dan open je dit paneel. En die zit ook op een, eigenlijk ook weer op een slider. Hier slide je zo naar buiten en klap je om.
voet naar voren, dan heb je zoveel mogelijk ruimte. Til het eruit, til het een klein beetje op. Breng het naar buiten en klap het neer. À la zo. Dan til je dit champagnekleurige geheel uit zijn voet. Klap open en klap open. Wieltjes naar voren. En ook hier zit weer een slidertje. Gaat heel stug, maar zet hem zo om. Andere kant, klap open. Een wieltje naar voren. Deze naar voren. En druk ze zo op elkaar. Nu gaan we simsalabimmen met de benen. Zorg even dat alles redelijk tot gewoon goed is uitgelijnd ten opzichte van elkaar. Anders heb je daar straks heel veel hinder van. Deze kontflap, zeg maar, die kun je omhoog sliden. En dan laat je het been, de onderbeen vouw je over het, de onderbeen vouw je over het bovenbeen. Dan zet je de voet terug en dan druk je hem, want hij heeft meerdere joints in die knie. Dan druk je hem eigenlijk vanuit de onderste kniejoint. Doe je hem zo helemaal in de ronde. En waar je naartoe wilt komen uiteindelijk is dit haakje wat gaat haken in deze opening. Nu nog niet heel strak op elkaar, maar dat het in ieder geval een beetje in de buurt zit. Daar heb je nou zo meteen weer plezier van. Dus voetje naar binnen vanuit de onderste kniejoint. Draai je de boel over elkaar. Zorg dat dat deel uit die voet dat naar voren wijst. En dan zorg ook dat je in de buurt komt van dat rood-roze haakje. En vanaf nu is het gewoon een kwestie van heel veel dingen gaan intabben. Laten we maar eens beginnen met die haakjes. 1 en 2. Dan hebben we die delen uit de voet. Die moeten natuurlijk oplijnen met deel uit het lijf. De cockpit, die kunnen we ook wel gaan fixeren. Dat maakt het je wat makkelijker straks allemaal. Je blijft eindeloos opnieuw intabben hoor. Dus maak je geen zorgen als nu wat dingen losvliegen. Een beetje zoals dit. Deze grote vleugel. Die tapt dan weer in het deel van de voet. Voor zover je me nog volgen kunt. En die haakt ook hieraan. Want als je dat champagnekleurige deel wat in zijn been verborgen zit naar binnen vouwt, dan verschijnt hier een haakje. En dat haakje dat verdwijnt hier in de onderarm. Zo. Vraag me af wat het handigst is om mee te beginnen. Of je nou hier als eerste vast tapt of juist begint met de voorkant van het vliegtuig. Ik heb beide manieren geprobeerd. Geen ene is zaligmakend. Vertrouw me. Nou, op schoonwerk. Pluggen, opnieuw uitlijnen. Maar je snapt een klein beetje wel wat het idee ervan is. Ik ga hem buitencamera iets verder optuigen voor je. Maar dit is de transformatie in korte lijnen. De eerste paar keer vond ik het echt een verwarrende transformatie. Want je hebt op een gegeven moment, je raakt de draad kwijt en het zijn sliders en dubbele scharnieren. Maar als je hem zo'n aantal keren hebt gedaan, dan kun je hem maar redelijk doorgronden en snap je de logica erachter. En dan begin je deze transformatie ook wel een klein beetje als vanzelf te waarderen.
toch blijft overeind. Het is een simpele bot, een simpele alt-mode. Het had een heel stuk eenvoudiger gekund. Maar in X-Trans Bots filosofie hebben ze het toch weer een heel stuk moeilijker gemaakt dan het hoeft te zijn. Misschien voor de mensen die houden van een uitdaging. Voor mij hoeft het allemaal niet zo. Ik heb volgens mij geluk met mijn exemplaar, want ik heb een redelijk degelijke kopie als ik links en rechts ook kijk op YouTube. Dat maakt dat deze transformatie complex is, maar uiteindelijk wel grotendeels werkt. En in die zin ben ik een soort van gerustgesteld, want ik zet hem echt heel erg schrap voor deze transformatie, afgaande op wat ik allemaal over hoorde en van heb gezien. Maar het valt me eigenlijk alleszins mee. Dus transformatie een 7. Zeker voor X-Trans Bots begrippen zijn de accessoires wel heel karig. Je krijgt een collectors kaartje. Van de instructieboekjes zijn ze afgestapt. Die waren sowieso al waardeloos. In plaats daarvan hebben ze nu instructievideo's te bereiken via een QR-code die op de verpakking staat. Maar ook die instructievideo's die zijn in de traditie wordt voortgezet. Zijn eigenlijk net zo waardeloos als hun instructieboekjes waren. Je krijgt wel een extra face-sculpt erbij. En dat is wel mooi met een gemene grimas. Dat geeft hem net wat extra een cachet. En natuurlijk de Target Master Aimless. En die kan transformeren. Daarvoor onttabben we de kanonnen uit zijn backpack. Je geeft een slinger aan het middenrif. En de beentjes vouw je op. Nou, het is allemaal reuze simpel. In zijn armen zit een heel klein slotje. Hier zit een heel klein tapje. Die twee zaken die breng je samen. En dan heb je vrij eenvoudig zijn Target Master wapen. Voetjes kun je nog naar achter klappen. Dan oogt het allemaal wat dynamischer. Nou ja, zo. En dan gaan we zien hoe die hem vast gaat houden. De meest gehoorde klacht, zeker aanvankelijk in de reviews, was dat Misfire Aimless niet kan vasthouden. Ziet hij weliswaar een railtje, maar ja, de andere eind ontbreekt in zijn hand. Dus je kan hem alleen maar zo in zijn hand frotten en dan hopen dat hij hem houdt. Nou ja, dan moet je iets die arm omhoog houden, maar ja, het blijft niet zitten. Er is een logische verklaring voor, behalve dat het X-Trans Bots is. En dat is dat zij hebben gekozen voor de Japanse manier van Target Master hanteren. Dan wordt het echt een integraal deel van de Transformer zelf. Wat op zich best logisch is, hè. Want een Target Master is een autonoom hulpje. Ja, als je hem in de hand houdt, dan kan hij natuurlijk niet zo heel goed schieten. Maar als die eigenlijk een verlengstuk wordt van die arm en die arm gaat bedienen, ja, dan heb je meerwaarde. Dus zo bevestig je de Target Master officieel in bot mode en is ook dat mirakel opgelost. Wat kun je er dan in alt mode bij, wat bijdraagt aan een fun factor? Nou ja, de cockpit kan open. De Target Master past er helaas niet in. Je kunt nog de landingsgestellen uitklappen. Maar ja, dat hebben we gezien. Die zijn zo slap. Daar zakt hij gelijk doorheen. En je kunt uiteraard de Target Master inpluggen. Hier achter de cockpit. Tralala. Een vliegende Target Master Misfire. Ik snap prima hè, dat X-Trans Bots ervoor kiest om hem in 2 varianten uit te brengen. Want ja, daarmee verkoop je misschien wat extra units. Maar het gaat toch wel heel erg ten koste van de fun factor. Die je normaal gesproken wel bij X-Trans Bots hebt. Omdat ze daar nou eenmaal veel accessoires bij doen. Zodat je bepaalde scènes kan nabootsen. Ja, en hier krijg je eigenlijk alleen de Target Master. Krijg je erbij een alternatief sculpje. En dat is het wel. Ja, en met de bot mode, die poseert het hartstikke goed. De alt mode, daar hebben we het ook al over gehad. Die is gewoon niet bijzonder fraai. En je kan daar ook niet gek veel kun je ermee. Flight stand was leuk geweest. Hè? Want het is best een qua stylization een figuur wat je zo op je plank wil hebben staan. Maar ja, zo. En dan met wieltjes die doorzakken. Ja, dan is de fun factor
toch wel ver te zoeken bij dit figuur. Ik zou zeggen een magere 6. Je ziet ze verschijnen, die cijfertjes. Ja, ik kan niet anders zeggen dan dat dit een ruime voldoende is. En ik hield toch in het begin wel even mijn hart vast toen ik de eerste reacties hoorde op dit figuur. Bij mijn exemplaar is gewoon niks aan de hand. Transformatie, ja, is ingewikkeld. Maar zeker als je het een paar keer hebt gedaan en je begint hem te doorgronden, inclusief al zijn eigenaardigheden, is het gewoon een hele doordachte transformatie. Met echt wel wat ingenieuze dingetjes. Nou, een mooi, nagenoeg 100% diecast target mastertje erbij. Enige opmerking die je daarover kan plaatsen is dat het gewoon jammer is dat hij hem niet als een normale gun kan vasthouden. Dat was wel beter geweest. En hetzelfde geldt voor de mensen die heel erg zitten te wikken en te wegen tussen de toy en de toon versie. Ja, je moet een keus maken. Het ouderwetse X-Transbots had hier waarschijnlijk nog een heleboel accessoires bij gedaan. En adapterstukken, zodat je die Target Master kon vasthouden. En nog misschien links en rechts nog wel eens wat symbooltjes uit de cartoon om bepaalde dingen mee na te doen. Niets van dat alles. Kortom, waar normaal gesproken X-Transbots hartstikke goed in is, dat laat ze deze keer liggen. De fun factor zit hem in de kwaliteit en in de uitstraling van het figuur zelf. En niet zozeer in de accessoires. Opvallend. Ik ben heel blij dat mijn Misfire in ieder geval goed is gelukt. Want het is een gapend gat. En ik ben een completionist, zoals ze dat noemen. Dus ik wil het liefst van elke bot uit de G1 wil ik een representatie hebben. Heel blij met deze Misfire. Kom maar op met de rest. Ik bestel ze bij Kenneth van Kenneth Collectibles. Jij hopelijk ook. Check hem uit. www.kennethcollectibles.nl voor heel veel mooie Transformers in Masterpiece en Legends schaal en alles daartussenin. Fijne gast ook nog eens een keer bovendien. Ik dank jou heel hartelijk voor het kijken. Heb jij nog wat vragen? Wil je wat kwijt of weet je het beter? Laat dan een comment achter. Tof als je je abonneert. Tof als je een duimpje over hebt voor deze video. En dan zien we elkaar gauw weer. Tot dan. Tot later.